Ze hien het liever oorsjoen, voorzitter Herma en secretaris Tuinman. De ijsbaan luidt er maar 3 leers bij. En dat wilst bij de malje juist deze winter hopen hier op ijs willen. Er zit een grut verskaat aan activiteiten op het jubileumprogramma. Wij hebben dus de tassezen gekregen van de Bond van de IJsclubs dat we hier het Open Fries kampioenschap shorttrack organiseren. Maar, en daarnaast willen we onze eigen wedstrijden ook nog horen. Het riederij van Leiden en we hebben dan ook altijd een ijshockeywedstrijd. En als het al nog voller sterker is wordt, dan krijgen we hier ook nog een aardesleewedstrijd. Eens wie het jubileum al een jaar uitstelt. De vereniging bestiet in 2014 100 jaar. De milde winter van verleden jaar zorgen doe ook al voor problemen. We zijn altijd aan de ene winter, dus de winter van 13-14 het slag het. Wij dus in de oprichtingsdatum zien het, dan doen we de orenwinter nog. Maar winter waren of net, Herma bleut positief. We weten uit de orenwinters dat er dan gewoon eens in januari, heel februari nog eens ijs is. Dus we wanhopen net. En dus bleut de ijsbaan dicht, omdat deze winter misschien toch nog vriezen zal.